Ik lees direct het gedicht Omisee. Dat is het gedicht wat hier op de transportplan staat. En het onderliggende concept van dat vers, dat is een tocht van 12 uur, een nachtelijke kajaktocht, vanuit de Waddenzeekust naar de Friese Wouden. En in het gedicht zitten tal van verwijzings, onder andere naar een van de grote naoorlogse gedichten, en dat is de grote wrakseling van Hessel Miedema. Doet die uitgifte de in 1963, doe weer in die uitgifte een prachtige interactie tussen beeld en wut. In tjinstelling dat de uitgifte van 2004 doet enkel de kele tekst jong was. En een van die illustraties in die oorspronkelijke uitgifte van de grote wrakseling van Hessel Miedema is een tekening, zwart-wit tekening, waarin het Wut Museum isoleerd is. En uiteindelijk is dat een hele cynische onderlaag zit erbij, omdat u uiteindelijk als dichter bedoelde van, ja, die taal en cultuur van Jemen, uiteindelijk is het al lang een openluchtmuseum. En dat is uiteindelijk een hele cynische opmerking. Het gedicht zelfs, ik heb daar Machtel van Buren, die hier naast me zit, niet schrikken Machtel, die het spul Farm joent. En wij zijn een jaar lang bij wij aan de gang geweest in de fabriek in Marm, bij die op het atelier. En ik ben verschillende keren slinger in de waai van Ljouwert, Oostines naar Marm fietst. En iedere keer wie dat een plezier. Een plezier om uit te vinden van hoe juist nou krijgt die tekst en dat beeld, hoe juist dat vorm. En op een bepaald moment dorst ontdekkingen. En bij geliks dat we zijn op een stuit van nee, we gaan die tekst net print zien. Nee, we maken die tekst heel intuïtief op deze manier dat we de tekst erin schreeuwen. Nou, in die zin wie ik net de schreeuwer, maar waard ik een pad van het hele beeld- en de kunstproces. En dat vond ik een geweldig ding. Als het de baan zelf juist, voor mij is dat een interpretatie van het landschap, maar als het de lijnen juist, de kleuren, de structuur, het ritme erin, het is voor mij is het muziek in al zijn kleuren. Het is een soort van, ja, weet ik zelfs een teken met mijn eigen jeugd, dat we naar de simmerkermis gingen. Ik moet steeds in goed Fries simmer merken, maar het is een soort van kermis voor mij, een muziekkermis. En daar zit ik het plezier bij. Dat straalt er voor mij, straalt dat eruit. En dat is net alleen het plezier van het maatje dat we hand hebben, maar ik het plezier van de tekst zelfs. Net sindsdien het feit dat het gedicht... Oh, dat begint heel raar te doen. Net sindsdien het feit dat het gedicht zelfs een sombere ondertoon heeft. Want het uiteindelijk eindigt bij de zwarte randen van Europa en dat is in deze Lampedusa. Ik lees het gedicht. Omisee. Modder in de moelhalte van Tiet wordt het wut bij de zee zien zezen onzeesbaar. Deze winternacht. De romte een orkestpak dode kafonisch. Onder het spiekerschrift van sterren in het schimmer, terp en kust. Immen kletteren bij het zeedikdel, een schiem verdwinnend in de herta van da winda. Ik keerde het sistrien van het slik. Tocht in het café op modderkot ondien Friesk. De taal op waai naar het museum. Het stee bij Schreeffonee. Hoe katterbra riet ik toch sliepende en deed het warpen, de wouden in. Een waaien boeken de bjemmen. In de brekkende toeken voer een zee ontstemmen, een zee ontdrinkelingen. Zees de zee stampende vreed onder Lampedusa. Dankjewel.